was een hele interessante uitwisseling van gedachten die we gehad hebben. Een stukje over het heden, maar veel over de toekomst. Waar staan we nu en waar gaan we naartoe met Aruba? Als luchthaven, maar ook als economie. Een hele vrije uitwisseling van gedachten. Dat was heel zinnig, denk ik. Nou ja, we hebben natuurlijk bij een aantal issues, zoals elke werkgever, belangen. En dan praat ik over pensioenen of over ziektekostenpremies. Dat heeft de revue gepasseerd uiteraard. En dat is meer in de algemene zin, vanuit het werkgeverschap. En daarnaast hebben we ook geprobeerd aan te geven hoe de toerismesector ervoor staat. Hoe de luchthaven zich gaat ontwikkelen de komende jaren. Wat voor investeringen wij van plan zijn te doen en waarom we die doen. Wat voor geldstromen dat met zich meebrengt. Dat is nodig voor het totaalplaatje. En daarnaast hebben we kunnen praten over bepaalde zorgpunten die we hebben en waarvan we denken dat de oplossingen mogelijk zijn. Wij denken dat we als luchthaven uiteindelijk kunnen gaan groeien tot zo'n kleine 3 miljoen passagiers. Maar dat is voor een groot deel afhankelijk van zeg maar de economische ontwikkeling van de hotelsector en van zeg maar het aantal toeristen wat naar het eiland kan komen.